Van de Ljouwerte Kranten werd we 8 uur de dag debatteren over lokale politiek. En benamen dan de mooiste relatie met de bewarger. Want komt die moon IJswol? Dat is een hele wichtige vraag. Nou ja, in meer dan 20 Friese gemeenten kan er mooi gestemd worden. Ik op een PNet, al weet nog net elke niet en dat had ik begrepen. Er zijn tientallen partijen die het kiezen worden kennen, honderden kandidaten. En 8 daarvan komen jong aan het wut. Een paar daarvan steen al kleren. En dat je denkt, wat roest dat op de achtergrond? Nou, dat is de bui die op dit stuit op het dak van het atrium valt. De meesten je binnen, die bin zuiver een beetje wie het binnenkamer. Maar de meesten thuis, die vreeg je misschien al, waar komt dat Loodwijk? Dat is net roes uit de radio, maar dat is Rijnwetter op het dak van het atrium. Nou ja, je me verneemt, het is een geerwerkingsverband van Ljouwerte Kranten, Fries Dagblad en Omroep Friesland. Daarom ben we nou live op de radio te jaren, maar ik te volgen op internet op omroeplive.nl. Dus als je de beelden erbij gaat willen, mij daar wezen. Nou, er is zelfs ik alles weer over te lezen in de kranten, op papier en ik online. Maar het gaat uiteindelijk om de debatten zoals ze hier nou dadelijk live vierd worden. Ze staan onder leiding van Adriaan de Vries van de Ljouwerte Kranten, Patrick van 't Haar van het Fries Dagblad en Andries Bakker van Omroep Friesland. De discussie wordt weer vierd onder de hand van stellingen. Die zijn opgesteld en worden taljochten terugleden van het studiegenootschap Trias Politica. Nou, die benamen een sterke band met de Thorbecke Academie van de NHL hier in Ljouwert. Nou, er zit ik nog publiek dat hem bemoeien kan met de discussie. Dat jij we dadelijk wil. En het wichtigste is toch wel de kandidaatsrietsleden. Aan het eind van het programma debuteren we weer met jouw echte politieke veteranen. Maar nou eerst met het kwartet Jelle Boerema van de VVD Kolmerlaan, Romke Posma van Dontemediel 82, Tjepke van der Pol van D66 Haans en Caroline de P. van het CDA in Frenchie-Radiel. Maar waar gaat het eens over? De stelling. Ondertwits is Dennis Beukema van studiegenootschap Trias Politica. Dank u wel. In Nederland vinden regelmatig herindelingen plaats op gemeentelijk niveau. Soms zijn dit wijzigingen in de grens tussen 2 gemeenten. Maar het kan ook een fusie betreffen van een aantal gemeenten. Het onderwerp gemeentelijke herindeling is de afgelopen tijd een hot topic geweest in Nederland. Een aantal gemeenten in Nederland die opnieuw heringedeeld gingen worden, hebben ook eerder verkiezingen gehad. Maar wat is de uitwerking van deze herindeling op de relatie tussen de politiek en de burger? De overwegingen om over te gaan op een herindeling zijn vaak op economische, bestuurlijke en beleidsmatige aspecten gebaseerd. Een gemeente zit financieel in de knoop of kan de bestuurlijke en of beleidsmatige druk moeilijk aan. Efficiënte besturen is hierbij dan ook het sleutelwoord. Maar komt dit efficiënte besturen de burgerparticipatie wel ten goede? Doordat de gemeenten na een herindeling groter worden, dienen zij ook meer belangen te behartigen van meer burgers. Daardoor zal er selectiever worden omgegaan waar één gemeente haar prioriteiten legt. Waar voorheen de burger meer invloed kon uitoefenen op het lokale beleid, / bestuur, dan zal dat nu minder zijn, aangezien er meer belangen dienen te worden behartigd. Kortom, doordat de gemeenten groter worden, voelt de burger aan dat de kloof tussen de politiek en de burger nog groter is geworden dan dat het al was. De stelling luidt dan ook: kwalitatief goed bestuur is belangrijker dan goed contact met de inwoners. Dank u wel. Ja, is het of is het en of is het en-of? Graag wat eerste reacties uit de zaal. Andries Bakker. Ja, we zullen eens even zien wat de meesten daarvan vinden. Jo, willen daarop reageren? Eerst hebben we jouw naam. Berg Marm. Kwalitatief beter, geen sprake van. We zorgen eenmaal in Zuidwesthoeken dat het feest te groot is. Ik ga van begin aan op persoonlijke titel zijn. Knip die zaak in twaan, dan blijft het persoonlijk zo. Als ik krijg mij voor Wedderdeel hetzelfde. De man van Dan Timmerdeel had het zijn. Docker en column zitten mij een onkomende artikel 12. Dus ik denk voor Wedderdeel zorg eerst eens even op persoonlijke manier de kat uit de been. Kwalitatief bestuur en een herindeling en het contact wat de burger dan hebben zo met de gemeente. Jo, wil er ik op reageren? Ja, ik wil graag. Jan Dijkstra, FNP Frenchie-Radiel. Ik denk dat kwaliteit van bestuur net kan zonder contact met de burger. Ik denk dat je de combinatie lezen, maar het kan net zonder elkaar. Je kan wel heel wat kwaliteit bieden willen, maar als de burger er niks van merkt of dat contact mooi ook kwijt is, dan levert dat er min op. Je bent als FNP vaak net voor herindeling, maar zo is aan herindeling dan de verzwaring dat het contact met de burger minder wordt. Dat hoeft toch net?
Wij hebben mooi gestemd met het grotere verband waarin het Friendship deel aansnopt in Westergooi in 2018. Maar wij hebben wel nou in ons programma opgenomen om de mensen daar heel bot bij te beloeken. Dus wij zullen een programma maken opzetten om de burger daarin mee te nemen, wat ons nou daar net goed bad is. Contact met de burger is essentieel. En dat bad op dit stuit te min? Nou, de vraag is of contact met de burger en kwaliteit bij elkaar gaat. Dat gaat mogelijk in één hand. Dat kan net los van elkaar staan. Jongens, Sieswea, die knikt. En dan mag je altijd even de microfoon van Simone hebben. Ja, nou, ik denk dat de burger van groot belang is. Vooraf, gaande aan een herindeling. En dan denk ik dus aan een referendum. Maar ook achteraf. Want als de burgers niet erachter staan, ja, waar is dan je legitimiteit, hè? Gebeurt dat te min? Eén keer in de 4 jaar hier, dan moeten de mensen naar de stembus. En die 4 jaar hier daarna, dan worden ze wat aan het laten toeletten, vind je ook? Nou ja, als democraat denk ik dus dat het wel het geval is, ja. Dank u wel. Ontsaf je de eerste zeel. Nou, ik ben benieuwd hoe de politici achter het microfoontje voor in de zaal erover denken. Jelle Boerema, VVD Kollemelaan, Romke Postma, Dantemodel 82, Tjepke van der Pol, D66 Haas, Caroline de P van het CDA, Friendship Radiel. En ze worden bevraagd door Patrick van het Haar en Adse-Jan de Vries. Ja, Jelle Boerema, Jo ben van de VVD in Kollemelaan. Een gemeente die het heel graag fuseren wil met 3 borgemeenten. Waarom zou dat matten? Is Grut beter? Het gaat om het belang van onze inwoners. Hoe kunnen onze inwoners en bedrijven het beste bedienen? En wij denken dan inderdaad dat de Kolmeland, een gemeente van 13.000 inwoners, een te kleine schaal heeft. Dus daarom zeggen wij opschalen naar een grotere geheel. Het is heel belangrijk, als je wilt opschalen naar een grotere geheel, dat je een stip op de horizon zet. Je zegt 2018, 2019 wil je gaan herindelen. Ja, Boerema, en waarom is dat juist belangrijk? Boerema, met een stip op de horizon kunnen we helemaal niks. Wat voor kwaliteit verbetert doordat je groter wordt? Wat voor kwaliteit wordt er verbeterd? Ten eerste denk ik, de kwetsbaarheid wordt verminderd. Je ziet nu bij een kleine gemeente, als ik nog eventjes over mijn eigen gemeente Kolmeland mag. We hebben heel veel eenpitters. Je bent heel kwetsbaar als 1 functionaris 2 of 3 weken met vakantie is. Blijft vaak het werk liggen. Als je een grotere gemeente hebt, heb je gewoon een grotere massa. Kun je beter je taken aan. En er komen heel veel taken aan op de gemeente. Dus we zeggen, nou, ga over naar een groter geheel. Romke Postma, is Grut beter? Nee, beslist net. Grut is beslist net beter. We zullen dat ook in de bedrijven, maar we zullen dat ook bij de gemeentes die nu al herindeeld binnen. De kosten van de grote gemeentes gaan voor de inwoners gewoon omheen. Vorige week is die er nog een aardig staartje in de Ljouwde kranten. We hebben hier een gerenommeerd bureau Berenschot uitrekenen hier dat per 1000 inwoners een grote gemeente meer ambtenaren had als een lichtere gemeente. Maar worden dus ook meer kosten. En we zien eigenlijk dat bij hele grote gemeentes, dat ook hele grote flaters gebeuren. Dus het argument wat Boerema van de VVD eigenlijk broekt, dat je dan eigenlijk wat sterker bent, is gewoon net weer de klappen die je krijgt. En dat ben natuurlijk ook veel groter. Caroline de P, Friendship deel die gaat fuseren met 2 borgemeenten. Is Grut beter? Nou, in ons geval, ik sluit me aan bij de collega van de VVD. Er komen nou te veel taken op ons af om überhaupt dat nog allemaal aan te kunnen. Denken aan taken op het gebied van de zorg. Je wordt inderdaad heel kwetsbaar, wil je dat als 1 kleine gemeente doen. En wij zijn van mening dat kunnen we niet op bolwerken. Maar waarom zoen je dat wel kennen met de reusachtige gemeenten, het beeld en met name het deel erbij? Ja, dat is een goede vraag. We hadden natuurlijk graag gewild dat Harlingen ook zou aansluiten. Dan ben je nog wat robuuster, dan ben je nog een betere gesprekspartner ook richting de provincie, richting andere gemeenten. Maar Harlingen heeft een andere keuze gemaakt, dus we doen het met ons 3. En we hebben er ontzettend veel vertrouwen in dat we daardoor de taken vanuit het Rijk beter aan zullen kunnen. Waarom doet Harlingen eigenlijk net mooi, Tjepke van der Pol? Heel simpel. Wij vinden het netjes om bewoners van de gemeente Harlingen te vragen bij zo'n wezenlijk vraagstuk dat je een raadplegend referendum aan die mensen voorlegt om te horen wat die mensen daarvan vinden. Te veel vind ik dat besturen en ambtenaren regels opleggen. En wij vinden echt dat een dergelijk proces van onderuit gedragen moet worden. Maar dat betekent dus ook dat je de boer op moet en uitleggen aan mensen van waarom het wel of niet zou moeten. Het CDA is denk ik van mening dat dat een herindeling niet een goed iets is om een referendum voor te voeren. Want ik heb heel veel respect voor alle emoties die vrijkomen, maar het is gewoon heel lastig uit te leggen zo op straat wat erbij komt kijken. En het is te ingewikkeld en men reageert te veel vanuit de emotie om niet te gaan herindelen. Van der Pol. Voor alle duidelijkheid, mensen reageren ook uit emotie, maar dit is ook puur vanuit de ratio dat men zo geformuleerd heeft en besloten heeft waarom men zo besloten heeft. 80% van de mensen die gestemd hebben in de gemeente Harlingen hebben met hun volle verstand gezegd van dit willen we niet. En daar zaten ook wel overwogen, beargumenteerde, rationele argumenten voor. Dus
Ik vind me helemaal niet in de woorden van wat ik daar hoor aan mijn linkerzijde. Boerema. Ik vind me wel een beetje in uw woorden, waar u zegt van we moeten de boeren op. En inderdaad, dat moet je doen. Wij als gemeente Kommerland hebben besloten als college van we gaan inzetten op herindeling. Wat doen we? We beleggen een aantal bewonersavonden met verschillende dorpen. De inwoners worden uitgenodigd, kunnen gaan spreken en kunnen hun mening geven over de herindeling. Dan krijg je een prachtige discussieavond, meningen worden gevormd. En op een gegeven moment kun je dan als college en raad een afgewegen oordeel maken. En dan... Maar meneer Boerema, is het dan net zo dat je nou al dat besluit naam om te herindelen? Is het net zo dat ik dat besluit eigenlijk gewoon de burgers voorlijn maar? Want in tegenstelling tot het CDA vinden we namelijk net dat onze burgers dom binnen. Maar wij menen dat onze burgers heel slim binnen. Dat onze burgers daar daadwerkelijk wel heel goed, inhoudelijk goed oordeel over gaan kennen. Dus waarom neem je hem eerst het besluit op te herindelen? In die voor- en toren van het gemeentehuis in Kalmeloen. En waarom lees je hem dat eerst net eens een keer voor aan inwoners? Nee, meneer Posma, zo is het niet gegaan. Wij als college hadden het voornemen om te gaan herindelen. Ja, dus toen hebben we gezegd van, toen hebben wij dus gezegd van om onze raadsleden te bedienen, we gaan een aantal avonden organiseren waar onze inwoners uitgenodigd worden. De raadsleden horen de mening van de inwoners. Op die manier kunnen ze een goede mening vormen en dan kunnen ze in de gemeenteraad een goed besluit nemen. Nou, dit is een reden waarom de afstand tussen politiek en burger steeds groter wordt. Hartstikke mooi dat u de boer op gaat en om dingen uit te leggen en dingen te beargumenteren. Maar als puntje bij paaltje komt, willen mensen graag ook hun stemrecht laten gelden. En u ontneemt dat dan op deze manier. Dus ik had het chic en ik had het ook wel dapper gevonden als jullie dat ook daadwerkelijk aan de bevolking hadden neergelegd van wat vinden wij nou van. Ik vind, en dit is echt wezenlijk iets hoor, vind ik, dat u daar gewoon aan voorbij gaat en al besluiten neemt voor de bewoners. Nou, het CDA is de mening van wij zijn de volksvertegenwoordigers, we zijn gekozen met meerderheid van stemmen. En wij kunnen wel die verantwoordelijkheid aan om de juiste besluiten te nemen. Dus daarom geen referendum over een herindeling. Wij nemen wel zeker, in tegenstelling tot dat mijn collega hier zegt, de burgers serieus. We hebben er ook volle vertrouwen in. Maar dit zijn zulke besluiten waar zoveel bij komt kijken. En de burger heeft gewoon geen idee wat er allemaal op je afkomt. Dus Matje van der Poel, net als bestuurder, je verantwoordelijkheid nemen. Harlingen is een betrekkelijk Lietse gemeente. Verschillende mensen hebben in Harlingen zijn. Eigenlijk kennen wij net zelfstandig verder. Nee. Je luistert naar het volk en straks ben je te Liets. Nee, we zijn niet de Liets. Ten eerste, het is een prachtige stad, Harlingen, en we zijn nooit de Liets, voor niemand niet. Laat dat even duidelijk wezen. Maar waar het om gaat is, ik zal het even in het Nederlands, waar het om gaat is, denk je niet dat je door slimmer te organiseren dit wel kan bolwerken? Ik denk aan een compacte bestuurslaag, en dan moet je denken aan generalisten, en dat je meer op de regierol gaat zitten als gemeente, om daadwerkelijk serieuze dingen die op ons afkomen, denk aan allerlei decentralisaties die op ons afkomen, om dat op een goede baan te doen. En ik denk dat je dat op die manier daadwerkelijk wel aan kan. Alleen het vergt wel extra een andere rol die je neemt. Maar hoe kunnen de inwoners van Harlingen besluiten met de 3 decentralisaties in het achterhoofd, het ambtelijk proces, dat Harlingen het allemaal wel zelf kan, als misschien wel enige gemeente in Nederland op deze schaal? Nou, we zijn niet de enige op deze schaal die zo acteren. Dat zijn er meer. Dante Mandeel doet ook mee. Maar waar het om gaat is, we hebben op basis van dat aanwezige informatie hebben we zo openbaar en transparant met iedereen willen delen. We hebben een aantal debatten gehad, 3 debatten. Het leefde echt in Harlingen. En daarmee betrek je de mensen gewoon van wat er daadwerkelijk gebeurt in hun gemeente. Herindelen doe je namelijk maar 1 keer. Ja, het is prachtig dat je de burgers zou betrekken bij herindeling, maar als straks de verkiezingen voorbij binnen, is de klacht van soort burgers, dan jaren je niet meer. De gemeente die bent niet meer op stritten te vinden. Als we inspreken in vergaderingen, wordt er net naar eens luisteren. Hoe zit het met die burgerparticipatie, Romke Posma? Ja, maar dat is natuurlijk een groot probleem. En dat is juist eigenlijk wel een beetje onder die belachelijke discussie over de Friese meren of de Friese marren. De burgers weten gewoon eigenlijk net meer dat ze de politiek nog wel serieus nemen moeten. Had ze nou al zo'n groot debat over zo'n absoluut net belangrijk onderwerp je nemen moeten. En zo gaat het natuurlijk ook met dit soort discussies. Die moeten dan heel eerlijk zien naar de zaken die op je zaak komen. De gemeentes hoeven zelf aan net die zorg van die 2 decentralisaties op zich te nemen. Die besteden ze uit aan al je zorgprofessionals. Het enige wat de gemeente hoeft te doen, is die regie een beetje voeren. En dat hoort natuurlijk net mee in je optuigde organisatie van 1200 man. Maar dan belonen al die extra centen, die belonen natuurlijk in het ambtelijk apparaat. En die belonen net bij de meeste thuis die het nodig gaan. En dat is uw zwaar. Het is natuurlijk wel zo, meneer Posma, inderdaad, u zegt die decentralisaties, die krijgen we vanuit het Rijk. Maar we krijgen in ieder geval die decentralisaties met een stuk minder geld. Dus dat is gewoon een heel lastige zaak. Dat betekent dat we als gemeentes enorm moeten bezuinigen. En ik denk juist,
Doordat als gemeentes opgaan in een groter geheel, dat we ook veel makkelijker onze voorzieningen in stand kunnen houden. Van der Bal. Ja, maar... ik ben verpleegkundige van huis uit. En ik zie nou hoe de zorg geregeld is. Ik zie nu bijvoorbeeld een meisje van 13 jaar die tot een 17e in de jeugdzorg heeft gezeten. En wat is het punt? En mijn punt is, ik zie dat meisje lopen met een stapel rapportages van 4 jaar lang, meer dan 10 kilo zwaar. Wij als samenleving zijn €200.000 armer in zijn totaliteit aan zo'n meisje wat me telkens verzorgd en gezorgd is. En dat kan volgens mij veel efficiënter en beter. En daarom is die stap teruggegaan naar de gemeente om te kijken van kunnen we dat niet beter op een betere manier organiseren. Carolien de P, klopt dat? Nou ja, ik had nog even een reactie op de Ramke Postma naast mij. Een beetje de regie voeren, dan doe je ook een beetje tekort aan het gemeentebestuur. Zometeen maakt wel 70% van de gemeentebegroting, dat is de sociale kant. Dus dat vind ik gewoon dat je als gemeente daar gewoon een grote rol in moet spelen. Ja, maar dan hoef je niet een groot gedeelte van het budget toch op te soeperen. En dan moet het toch zorgen dat het geld bij de zorgbehoevenden komt en niet bij de grote gemeentelijke organisatie. Ik snap best... Maar dat hoort u mij ook niet zeggen. Natuurlijk Nou ja, moet het geld daar terechtkomen waar het Als je een hele grote hoort. organisatie optuigt, en we weten allemaal dat als je praat over fusies in gemeenteland, kost dat altijd meer geld, kost ontzettend veel tijd. Er komen heel veel lijken uit de kast en er moeten allemaal financiële gaten gedicht worden. Dat is Daar zit ik even een punt. De vonken springen er hier al. Dat is prachtig voor de discussie vanzelfs. En zelfs al dat Rijnwetter op het dak kent net zwaar dat het vuur uitrekken. Dat is mooi, maar misschien ben er ook wel mensen in de zaal die het harder nog even mee bemoeien willen. Andries Bakker. En die krijgen nodig gelegen niet, want er is een soort zijn. Waar wil er als eerste reageren? Jan Waterlander. Ja, nou, het gaat om schaalgrut en belutsen niet. En als je in plaats van naar de gruttere schaal naar je lietsere sjoggen, en je sjoggen wat er bij de dwarsbelang gebeurt bijvoorbeeld, daar komen allerlei politieke relevante zaken aan de orde. Daar komen een hele hoop bezig bij. Elsen die praat mee. Er zijn een hele hoop werkgroepen en commissies. Dus als je de lietse schaal sjoggen, dan kun je zien naar een sterke belutsen niet. En naarmate de schaal grutter wordt, neemt de belutsen niet. Oh, dat is gewoon, dat is natuurlijk al bekend volgens mij. Dat gaat 1 op 1 maal, vind je ook. Dat gaat 1 op 1 maal bekoor. En als je dan al schaalvergrutting gaat willen, dan moet je parallel daaraan zorgen dat je binnen die gruttere schaal een hele hoop eeg hebben voor die liedskaligheid. En dan moet je daar het accent op lezen. En dan kan je best wel bestuurlijk zitten met de gruttere gemeente hebben. Maar dan moet je tegelijkertijd zorgen dat liedskaligheid is waar de burgers zich bij belutsen voelen. Ken ik wel dat je opschalen in werkdeling en dat die burger toch het gevoel heeft dat er nou een luisteren wordt? Ja, want dat zou je in het dorp bijvoorbeeld. Ik denk dat die grotere gemeenten, de belutsen niet bij het dorp zelfs sterker wordt dan bij de grotere gemeenten. Dank u wel. Je wil erop reageren, waar ben je? Dirk Stoker, listloeker FNP Zuidwest-Friesland. Wij hebben wat ondervinding met werkindeling. En we krijgen een evaluatie van het effect van die werkindeling. En dan is de conclusie dat de bestuurskracht talom is. Dat wil zeggen, de RIE het meer te sissen. Dat is ook logisch, want alle gemeenschappelijke regelingen zijn op boord gegooid. Maar de lokale democratie is in gevaar. Dat concluderen onderzoekers van de Radboud Universiteit. Die concluderen dat de lokale democratie in gevaar is. Dat de dienstverlening sterk achteruitgang is. En dat betekent dus dat die organisatie 4 jaar lang geweldig met hemzelf bezig is. En dat er te min evenwicht is van de wereld eromheen. Burgers willen hun in de steek laten. Je bent nou voor het eerste listloeker van de FNP. Hoe zeg je dan hoe die trein hier in Zuidwest-Friesland? Dat is dus net goed gang, vind je? Nou, daar ben we wel sterk van. Ik bedoel, Zuidwest-Friesland adverteert met kernbeleid en ze komen oordelwaai om te zien hoe dat van het gaat en hoe mooi het van het is. Nou, dat is communicatief. Dorpscoördinatoren, maar dorpsbelangen, dat is een succes. Maar in de uitvoering, in de uitwerking, in de plan, in dingen dwan, is dat catastrofe. En dat moet er dan gebeuren. Hoe? Nou, daar moet gewoon de komende jaren een soort hield in. De politiek moet weer om naar de dwarpen. De dwarpen moeten zelf hun plan maken en die moeten zelf hun plan uitvieren kennen. De gemeente moet faciliterend worden. En wat mijn voorganger hier zei, je moet er naar de meesten zelf hun eigen omgeving inrichten laten. Dank u wel, Stoker. Het is 24 minuten oerzoon voor Waterkrek bijkam is. We zijn dwaande met een speciaal verkiezingsprogramma om 8 uur de dag live op de radio en ik te zien op omroeplive.nl. We debatteren jong over de klio tussen warger en politiek en of die toch de werindeling nou grutter wordt of krijgt net. Nou, we zoomen nou benamen in op de warger en zijn algemene interesse in de politiek. En waar hebben we het dan over? De stelling. Het wordt is zo'n Reinderblauw van studiegenootschap Trias Politica. Dank u wel.
Een gemeentelijke herindeling leidt bijna altijd tot grotere gemeenten waar de bestuurders verder van zijn bevolking komen te staan. Het gemeentebestuur is, zoals men weet, het openbaar bestuursorgaan dat het dichtst bij de burger staat. Betrokkenheid van de burger is dus erg belangrijk. De burger zou moeten kunnen vertrouwen op zijn lokale politici, zoals de lokale politiek moet kunnen rekenen op het vertrouwen van zijn bevolking. De mensen die de kandidaatsraadsleden kennen en de kandidaatsraadsleden die de mensen kennen. Deze balans wordt de laatste jaren flink verstoord, doordat de afstand tussen de lokale politici en zijn kiezers groter worden door bijvoorbeeld een gemeenschappelijke herindeling. Het gevolg hiervan is dat er morgen een dramatisch lage opkomst wordt verwacht. Vandaar de stelling, de inwoners interesseert het allemaal niets hoe groot of klein de gemeente is. Dus een Grutte of een Lietse gemeente, dat maakt het helemaal niet uit. Het interesseert de burger toch net. Adriaan de Vries in de zaal, de eerste reacties. Ja, is de afstand tussen burger en gemeentelijke politiek te groot worden? Wie wil erop reageren vanuit de zaal? Johan Sieswerde. Ik heb net nog uit Bakkerveen een reactie meegenomen. En die zegt gewoon van als wij dus opgaan in een hele grote supergemeente, bijvoorbeeld met de stelling Werven, dan zouden mensen dus naar het gemeentehuis moeten gaan in Wolvengaaf, Oosterwolde. En? Nou ja, goed, dat is dus een grote zorg van burgers. Van hoe ver komt het van mij af te staan? Maakt het de burger wezenlijk wat uit? Hoe vier het de gemeente op afstand staat? Waar ben je ook? Ik ben geen leester. Nou, volgens mij maakt het helemaal niks uit. En we moeten het al te dramatisch doen. Want we hebben hier de nieuwe digitalisering. Wij kunnen met de nieuwe technologieën kunnen wij een heel soort doen via de computer. Of de burger nooit zien of 50 kilometer rijden met? Maakt het geen rug uit. Wie wil er nog meer op reageren? Jo binnen. Jan Dijkstra, FNP Frinsrideel. Nou, ik denk net dat het nou direct heel vol uitmaakt. Het wol, als je een hele grote gemeente krijgt. We zijn op het nog een campagne vieren en dan merk je op het dik staan dat de mensen een heel soort nou in uw wat lietsere gemeente, nou eigenlijk de gemeentepolitiek toch wel degelijk wol volgen. En de mensen kennen die er wel binnen. Dus het kan haast net hoor, als je volle grutter wordt, dat die afstand ik grutter wordt nooit de bargeta. En nu is die joert in de krant dat een heel stuk burgers eigenlijk net weten wie hun gemeente die sluiten binnen, maar dat jou op strutter in jouw eigen gemeente wordt jou links en rechts herkend. Ja, voor een paar wel. Dat komt omdat wij gelukkig de passen nog bij de riedsvergaderingen hebben. Ik denk dat dat wel helpt. Wordt de kloof te groot tussen burger en zijn volksvertegenwoordiger? Wie wil er nog meer op reageren? Vingers achter in de zaal. En misschien willen jou eerst even voorstellen. Van Dijk, van de vakbond. Het helpt inderdaad dat die parsa onwijzig is in die rietziel en de boel naar voren brengt. De elektronica zal net helpen. Ik denk, hoe lietser, hoe bekender de mensen binnen en hoe meer de mensen belutsen binnen. Als het groter worden had, dan wordt het een grotere afstand en dan maak je meer inspanning van om de mensen erbij te beloeken. Een referendum is daar een middel voor. En als je zegt van dat doen we net, want de mensen vinden dat ingewikkeld, dan vind ik dat een hele verkeerde stelling. De stelling dat het nou wordt is, het maakt het net uit of een gemeente nou grut of liets is, het interesseert de burger dochs net. Kleersteen om daarover terug te praten. Jelle Boerenma van VVD Kolmeloon, Romke Posma, Dantemediel 82, Tjepke van der Pol D66 Haas en Caroline de P van CDA Friendship Radiel. Ze werden in deze ronde bevraagd door Andries Bakker en Patrick van het Haar. Een van de manieren waarop de interesse van de kiezer, de burger, de inwoner kan worden afgemeten is het opkomstpercentage. Ik wil graag van jullie alle vier weten of in jullie gemeente de 50% überhaupt nog gehaald wordt morgen, Tjepke van der Pol. Ik vrees dat hij niet gehaald wordt. Niet gehaald wordt. Nou, Romke Posma. Ja, denk ik wel dat wij uitkomen op 60%. Die komen wel uit op 60% voor de Friestaligen onder us. 60%? Ja. Wij hebben hier van ons best gedaan in de campagne om iedereen te bewegen om te gaan stemmen. Dus meer of minder dan 50%? Iedereen heeft zijn best gedaan. Het CDA gaat voor meer dan 50%. Meer dan 50%? Ja, ik schat ook in tussen de 50 en de 55% in Kolmeland. Dus sommigen erboven en sommigen eronder. Tjepke van der Pol. Als je hem eronder komt, laat het dan Jim als rietsleden hij hem iets verkeerd in? Ook. Ik denk dat wij als raadsleden zeker naar onszelf moeten kijken, ook hoe we acteren. Maar het heeft ook gewoon te maken met de huidige samenleving waarin wij leven. Maar om te beginnen met wat je zelf beter kennen. Wat ken je beter dan om de mensen, de inwoners, meer te interesseren?
Dat is onderwerpen die hun leefbaarheid betreffende dichter bij hun brengen. We hebben bijvoorbeeld in ons verkiezingsprogramma, wat hier in Leeuwarden al bruikbaar is, maar in Harlingen nog niet, wijkpanels willen we graag invoeren, zodat het ook dichter bij de mensen komt. En niet alleen dat ze mee kunnen praten, nee, we willen ze ook financieel ruimte geven om zelf dan hun wijk mooi te maken. Zo komt het dichter bij de mensen. En dat is een beetje de insteek die wij bijvoorbeeld al hanteren, maar volgens mij wordt die in Leeuwarden al vele jaren gehanteerd. En daar haalden ze 40%. Ja, dat klopt. Ja, misschien reageert Harlingen anders. Dat zul je zomaar kennen. Caroline de P., hoeveel mensen in Friends deel kennen je? Hoeveel procent, denk je? Ja, dat zou je eigenlijk aan zichzelf moeten vragen. Maar ik denk toch wel dat een heel aantal mij wel kent. Je komen wel boven die 50%. Nou ja, dat is lastig om van jezelf Want dat is wel schokkend, Jelle Boerma. Dat van onder de 24 jaar zelfs 60% van de mensen landelijk geen rietslid willen nemen. Nee, inderdaad, daar schrok ik ook van. En ja, en ik denk als je inderdaad naar de gemeente Kommerland kijkt, is dat percentage beduidend hoger. Als ik dan over onbescheiden of mijn persoon spreek, dan denk ik dat zal het wel 80% zijn. 80% kent u? Ja. In Kommerland? Dat denk ik wel. Bijna een reden voor een onderzoekje. Ja, er is maar één die te boven kent, dat is Romke Pasma, want die betaalt een blauwe spotjes. Of net Romke Pasma? We doen dat in Dantemdeel, maar Dantemdeel 82 doen we dat heel oors. We hadden al aan 3 weken een campagne voerd met een hele grote barbecue van 350 kilo. En we hebben wasten uitdeeld door de meesten broodje met wast, omdat de landelijke politiek de meesten altijd een wast verhoudt. En bij de lokale politiek kregen we nu wastek. Van Paul? Dan weet je natuurlijk een lietsaardigheidje van u. Aan de andere kant is het natuurlijk wel zo dat het onder politiek zelf, en daar ben je natuurlijk ook onderdeel van, de schuld is dat de meesten steeds verder bij de politiek wijrijdt en de politiek steeds verder bij de meesten. Wij proberen zelf als Dannemel 82 hele duidelijke taal te broeken. Wij proberen dus heel duidelijk te uiterien. Wij zijn dus ook soms duidelijk voor iets of duidelijk en radicaal tegen iets. Dat wekt soms wel eens wat hilariteit, maar we menen het wel serieus. En die stukjes die zet ik heel duidelijk op onze website. En daar zijn meesten van alles van vinden. Maar meesten hebben u in de gemeente gewoon wat te kiezen. Nou, Tjepke van Paul. Wij D66 Harlingen zijn een kleine partij. Weinig mankracht, weinig menskracht. Maar we hebben het op een andere manier gedaan. We hebben de afgelopen jaren hebben wij gewoon gebruikt. Ik ben geboren en getogen Harlingen. Dus ik ken heel veel mensen in Harlingen. En als het bijvoorbeeld over de haven gaat, dus ben ik met mensen opgegroeid waarvan mij het niet uitmaakt of het nou de ChristenUnie is of de VVD of alles wat ertussen zit. Maar als er raadsvoorstellen zijn en je vraagt de mensen van, goh, zouden jullie mee willen lezen? Zouden jullie mee willen denken? Zouden jullie daar vragen over willen formuleren? 8 van de 10 keer willen mensen dat best wel doen. Dus ik stap uit mijn politieke hok en ik ga gewoon de boer op van mensen die ik ken. En ik laat ze meedenken over raadsverslagen en raadstukken, zodat ze mee kunnen denken. In Harlingen kan dat gewoon via online gevolgd worden. En via mijn WhatsApp krijg ik online ook nog wel eens vraagjes door van Tjepke, zou je dat eens willen vragen? Ja, die kanten moet je op. Gewoon burgers erbij betrekken. Maar het is ook hoe je dat als gemeentebestuur het inricht inderdaad. Hè? Als het college van Kommerland, die bezoekt in alle 11, 12 kernen, alle dorpsbelangvergaderingen. De bestuurder van plaatsen lang worden 3-4 keer per jaar uitgenodigd om contact te hebben met het gemeentebestuur. Dus dan heb je hele korte lijntjes. Maar het is inderdaad, de politieke belangstelling, die is wat taande. Maar dat je inderdaad kijkt op onze publieke tribune. Stel nou dat er per ongeluk een inwoner van een willekeurige gemeente, die komt per ongeluk het gemeentehuis binnen en die valt met zijn neus in de boter in een raadsvergadering. Wat ziet hij dan wat aantrekkelijk is voor hem? Wat ziet hij dan waar hij wat mee kan? Dat is wat ik zeg. Als je daarnaar kijkt, als je naar onze publieke tribune kijkt, ja, die is slecht bezet. Dat ziet hij als eerste. En in Harlingen? In Harlingen is hij hartstikke goed bezet de afgelopen jaren. Is het een kleine tribune? Sorry? Is het een kleine tribune? Dat sowieso. Maar er is gewoon in Harlingen, wat er gebeurd is, de afgelopen jaren is daar heel veel gebeurd. Rek, sloopschepen. Onderwerpen die leven bij de mensen, zitten dicht bij de mensen. Maar ook onderwerpen die wat verder afstaan van de mensen, ook die zijn goed bezorgd. En hoe komt dat? Omdat we gewoon wel de afgelopen jaren een kentering hebben doen laten plaatsvinden. Van eerst in plaats van dingen al besloten te hebben, sturen wij er erg op aan om onderwerpen niet al voor de raadsvergadering afgehamerd te hebben, maar dat je met elkaar in debat gaat, zodat mensen kunnen horen van waar sta je nou voor als politieke partij? En niet al vooraf al dingen beklonken hebben en al afgehamerd hebben. Dat is niet interessant voor mensen. Mensen willen graag horen waar je voor staat. Dat kun je het mee eens zijn of niet. En dan kan er een besluit genomen worden. Nou, die kanten moeten we op. Je moet de interesse in principe ook niet afmeten aan de opkomst in een raadzaal. Het gebeurt helemaal niet in de raadzaal. Het gebeurt er natuurlijk buiten. En als je de mensen daar goed betrekt. En zo net hadden we het ook over hoe krijg je de burger op het gemeentehuis. En volgens mij is dat helemaal, ja, natuurlijk. Die komt er 1 keer per zoveel jaar voor een paspoort en nog wat dingen. Maar het is veel belangrijker van hoe komt de gemeente bij de burger. Doch je dat?
Dat doen wij zeker, ja. We hebben net de zondagsopening discussie gehad. En wij zijn langs alle ondernemers in de gemeente geweest om te horen wat zij ervan vinden. Dus dat is een goed voorbeeld van hoe wij dat doen. Nou zijn de verkiezingen zo meteen weer voorbij. Er is een aanloop naar de verkiezingen die is van zeg maar een half jaar. En dat intensiveert de laatste 3 maanden. Hoe vaak gaan jullie nog naar de mensen toe als de verkiezingen voorbij zijn en de stemmen geteld? Ja, net zo vaak? Nou, de intensiteit zal iets afnemen. Dat zal niemand, denk ik, verbazen hier in deze zaal. Maar natuurlijk blijven we alle vergaderingen van dorpsbelangen bezoeken. We geven ons gewoon midden in de gemeenschap. We hebben een gevarieerde kandidatenlijst. Iedereen die heeft wel zijn netwerken binnen de gemeente. Dus dat komt zeker goed. De democratische legitimiteit, die rekkert in geding. Had je hield dit verder zakje. Nou, het een vandaag Joen een onderzoek presenteert. Daarin zeggen ze onder andere, ik vind het misschien werken we maar een soort opkomstplicht. Misschien van je hem een allegaar even een kwart reactie. Tjepke van der Pol. Wat vind je ervan? Ja, als ik als D66 het woord plicht roep, dan moet ik altijd even slikken. Ik denk niet dat we die kant uit moeten. Democratische legitimiteit is zelf ook belangrijk voor je. Ja, maar om mensen nou te verplichten om te gaan stemmen, dat vind ik een ander chapiter. Dus mijn eerste reactie is, het lijkt me niet verstandig. Romke Posma? Nou, ik wil ook net zo volle dingen verplichten, maar dit winnen we krijgen een van die dingen waarvan ik zei, dat mochten we best wel. Dat wie vroeger extra. En toen hier we dus haast 100%. Zodra dat afschaft is dat eigenlijk daarmee een beetje een aflopende zaak, maar eigenlijk met alle verkiezingen. Stel dat maar gewoon verplicht. We hier vroeger een dienstplicht, nou die hebben we al afgeschaft. Maar laat die stemplicht maar gewoon invoerd worden. Dat is in ieder geval goed voor de democratische legitimiteit. Caroline de P. Nou, ik heb mijn twijfels. Ik ben er niet meteen voor een opkomstplicht. Je moet ook een beetje de vrijheid houden voor mensen of ze willen stemmen. En die willen we er wel inhouden. Jelle Boeren, maar tenslotte. Ja, liberaal ben ik zeker niet voor een opkomstplicht. Ik dacht al, ik voel de vraag als net iets te stellen. Maar dit weer het antwoord. Dank u wel. Dat betekent dat wij no afscheid nemen van deze politici, want die meidje plakt voor de veteraan die dadelijk aan het woord komen. Maar we jaren eerst nog even de zaal met reacties op wat ze krijgt en over de mooiste relatie tussen burger en politiek. Zou het een goed idee wezen, nevens de zaal, dat de burger verplicht wordt om te stemmen? Wie wil daarop reageren? Werden de FNP op de voorste rij? Ja, nou zit je nou toch op de voorste rij. Jou maar de gelegenheid. Nee, ik denk net dat we die kant uit moeten. Stemplicht, dat leeuw ik net direct dat we die kant uit moeten. Orenreacties. Is een stemplicht een goed idee? Ik ren even naar een orenkant. Waar ben je? Tjerk Winia van het CDA, Vriendziet. Ik denk net dat een opkomstplicht dat een goede zaak is. Maar ik denk wel het contact met de burger dat een hele goede zaak is. Waarom zou opkomstplicht net een goede zaak wezen? Nou, in deze tijd, als een mens maat, dan wil dat niet meer. Dan kennen hem er toch niet verdjipje? Dat zou een mogelijkheid wezen, maar ik denk net dat het mooie jeugd werkt. En de afstand dat de burger betreft, dan wij ondersteunen. Ik kon campagne voeren West. En de burger die maken een bij ons geen zorgen over hoe groot dat de gemeente wordt, maar die maken zich wel zorgen hoe komt het mooie zwaar. Dankjewel. Orenreacties. Ik zeg de vinger van Johan Siesweda. Nou ja, ik ben altijd ook wel heel erg benieuwd hoe wil je dat gaan handhaven. Moet er een boete komen of moet je achter de tralies als hij niet komt? Dat zijn interessante vragen. Wat wilt u zeggen? Nee, ik ben tegen opkomstplicht. Waarom? Want dan krijg je natuurlijk als vroeger met Hatje Mama erin. En hier heel concreet zo'n figuur als Auke de Sloper was dan in de gemeenteraad verkozen. Dankjewel, Auke de Sloper. Zo net in de gemeente die eerst worden met de deze meneer, maar hij drinkt het meer. Wie wil er nog meer op reageren? Jonama. Berg, maar die hele opstemplicht is een waardeloze oplossing. Het is gewoon de vrijheid van, we willen de zorg vanuit Den Haag hier naar de gemeenten brengen. Dat moet niet eens in vrijwilligheid wezen. En dan stemmen als een plichtmaatje. Het is te god te vreemd. Nou, de burger vrij is om net te stemmen, bloedt er massaal toe. Zag ik de hele democratie verlen. Ja, maar dat komt om de zaak uit elkaar uit te worden. De burger is vrij om te stemmen. Dat is een recht. En laat hem dat gewoon als recht houden en geen plicht. Anna van Dijk, vakbond. Voor opkomstplicht. Ik ben er ik voor dat alle mensen verplicht lid worden van de vakbond, denk ik. Nee, dat moet vrijwillig blijven. Alleen de opkomstplicht die zo verplicht worden met al die mensen die hier zeggen van wij zijn erop tjen, die ben er wel voor dat de mensen zonder dat ze leen krijgen verplicht worden te werken voor een uitkering. Dat is apart. Waarom opkomstplicht? Omdat het beter is voor de democratie. Mensen die vullen maar wat niet misschien. Misschien wel, maar ik denk het net. Oren, reacties nog. Dit onderwerp leeft tot. Dirk Stoker. Opkomstplicht is een zwaktebod. Ik denk dat het net wezen moet. Ik denk dat het aan de politici is om te zwijgen dat mensen weer interesseren in de politiek.
Dank u wel, René Koster. De opkomstplicht van de kandidaat Rietleden Jenny Voorenta, die wie weer 100%. Dat wil zeggen, het zou eigenlijk 74% worden. Want Loke Volkensma, die 2 keer mij die in haar kender, terug omstandigheden jong net bijwezen. Maar er zijn veteranen genoeg. Daarom is zijn plak jong innaam terug Jan Waterlander. We kennen hem van de Partij van de Arbeid, we kennen hem van Jip Reert, we kennen hem van 50PLUS en misschien ook nog van een heel soort oorzaken. En hij praat jong mee in dit toch wel illustere college van veteranen. Verder zit er Hessel Bauma, zit al 24 hier zonder onderbreking in Burgum in de gemeente en is nou ik wel listloeker en zullen dus ik wil weer oprijden geven vanuit. Sjoukje Akkerman al 10 jaren actief van de Partij van de Arbeid, onder de Tweede Kamer. En Ad van der Kolk, ja die gaat het ik politieke partijen hak het idee, maar nou vooral actief voor in Zuidwest-Friesland voor totaal lokaal. Maar eerst weer even de vraag, waar hebben we het over? De stelling. Het wordt hier zo'n Lucas Kuipers van het studiegenootschap Trias Politica. Tijdens de herindeling van gemeenten is het onvermijdelijk dat er conflicten ontstaan. De ene gemeente heeft een hogere schuld, de andere is bang dat het stadscentrum in een andere gemeente komt te liggen en ga zo maar door. De discussie of verschillende gemeentes uiteindelijk samengaan is niet zo interessant. Immers zal, of het nou over 10 of 50 jaar gebeurt, dit toch wel plaatsvinden, zo leert de geschiedenis. Waar zeker op de korte termijn over nagedacht moet worden, is de bestuurbaarheid van deze verschillende samengevoegde gemeentes. Voorbeelden waarbij een wethouder iemand doorverwijst naar een andere stad zijn onwenselijk en schaden het vertrouwen in het gemeentelijk bestuur bij de burger. Bij een rommelige herindeling moeten de verschillende gemeenten over hun trots heen stappen, stoppen met vingers wijzen en bestuurbaarheid creëren. Vandaar de stelling, politici tonen geen lef en visie bij de herindeling van gemeenten. Dus misschien moeten we wel volle verder gaan en een grotere stapmeidje naar 4 of 5 gemeenten in Friesland, zou dat de oplossing wezen. We jaren dadelijk de politici, de veteranen erover, maar eerst het publiek. Patrick van 't Haar. Politici tonen veel te weinig lef bij herindelingen. Wie wil daarop reageren? Niemand heeft het lef om hierop te reageren? Ja. Volgens... Kunt u eerst uw naam even noemen? Erg goed, maar het is het uitzetten van Jim komt om eens uit te dagen van de politieke bestuurder dus een murg in de banken. Nou, dat menen ze wel, maar ze maken er vast mee van. Het is zo mooi om groot in de gemeente te wijzen. Leeds, dat is zo schieterig. Dus de sterkte van de politici had niks met de grootte van de gemeente te maken. Het begint gewoon bij het Lietse en toen daar dus murgbonken in en stonden vestigers dat het makkelijk wordt. En dan houden wij wel als kiezer en als gewone belangstellenden nog onder politiek. Andere reacties? Als ze net uit de zeel komen dan vast wel van het forum. Je hebt een forum. panel veteranen. Jan Waterlander, 50PLUS, Hessel Bauma, gemeentebelang uit Tietjerkstra-deal, Sjoukje Akkerman, Partij van de Arbeid Smellingenloon en Ad van der Kolk, totaal lokaal Zuidwest-Friesland. En ze worden bevregen terug Adsie aan de Vries en Andries Bakker. Ja, het Joerdijkse provinciebestuur is heel bot van onderen op. Werd er ook een hele grote gemeente, Zuidwest-Friesland bijvoorbeeld, maar ik hele Lietskes. Maat je net gewoon zeggen, like als Jan Ploeg vroeger en Sjoerd Galen, maar de deputeren. Het maakt volle verder als nou, Hessel Bauma. Moeten we misschien net naar 4 of 5 gemeenten in Friesland? Nou, ik denk dat de huidige stand van het tal gemeenten in Friesland in ieder geval veel te groot is. Er zijn veel te volle gemeenten. En dan wil het zijn van de bestuurders, de gemeenteraadsleden, willen die zo graag zo groot. Nou, ik denk dat het voor de gemeenteraadsleden net het allerbelangrijkste is. Het is voor de burgers veel belangrijker. Dat de burgers goed verzorgd worden, terug uit het ambtenarenkorps op de gemeentehuizen. En daar zit nog de kneep. We hebben hier en daar te Lietse gemeenten. Wij vallen gemeenten binnen die op sommige plaatsen maar 1 ambtenaar zitten. We hebben het niet de vorige collega's ik zei niet. Nou, en daar zit gewoon de crux. Daar maken we van, we moeten naar grotere afdelingen die het probleemloos de zaken aankennen. Grotere afdelingen, Ad van der Kolk, totaal lokaal Zuidwest-Friesland? Ja, nou, ik ben daar totaal tegen gesteld aan. De eerste stelling was dat er misschien niet goed bestuurd kon worden. Nou, ik denk dat juist deze herindelingen, ook die decentralisatie, dat is allemaal van tevoren al afgekaart. In 2005, 2006 waren die 5 gemeentes waar je het over hebt, dat was al zo in kaart gebracht. Dat is jammer genoeg voor degenen die dat bedacht hebben niet mislukt. Maar wat we zien is dat het bestuur in die grotere gemeentes... Dat is toch prachtig dat het net mislukt is. In die grotere gemeentes gaat juist wel goed. Maar dat is direct ook het probleem. Want het is namelijk
een herindeling die puur en alleen op bestuurlijkheid wordt ingezet. En niet op hoe de mensen daar in principe over denken. Als je kijkt naar de manier waarop die gemeenschappen, ook in die kleinere gemeentes, die overigens, je ziet het door heel Europa heen, ook goed functioneren. Maar als je kijkt hoe die nu in één keer uit het verband worden gerukt en in een grotere gemeente moeten opgaan, dan zie je ook daarvan dat de betrokkenheid van de politiek bij de politiek gewoon minder wordt. Omdat het verder van de burger afgestaan, het is al gezegd. Maar die herindelingen die zijn gericht op het bestuur. Dus dat bestuur zit wel goed. Alleen de controle van de raad, dat wordt het probleem. Want je merkt, en dan ben ik met de stelling eens, dat het lef, ik merk in Zuid-Friesland ook, het lef ontbreekt om goed te controleren. Van der Kalk wacht even. Van der Kalk is nog een heel schofte ontwet. In Friesland wordt maar eenmaal op die herindeling geen regie van bovenaf tot het provinciebestuur. Gemeente Zuid-Friesland is ontstaan, volle grutter als andere gemeenten. Elders laat het helemaal stil. Waterlanders, Friesland net een voorbeeld nemen met de provincie Grens, dat wel krachtige regie is, waar in een vrij snel tempo een stuk als zo'n 8, 9 gemeenten op de kaart verschijnen. Hoe liep dat? Nou, als je dan toch weer in delen willen, en je wil een grotere gemeente, dan zou ik zeggen, broek dan ik je verstaan en je creativiteit en maak je er wat moois van. En kies dan in eerste instantie de kernen van een eigen gemeente, waar een verzendingenniveau is, waar de verbindingswegen het daar in, waar het IB4 is. Waarom gebeurt dat net? Wordt er net de volle eenmelen? Ja, dan denk ik van, er wordt dan te volle op twee gedachten hinkt. Aan de ene kant wil mensen de gemeente intact houden, dan worden er wat cosmetische ingrepen in, er worden bestaande gemeenten aan elkaar plakt. Ik kan me heel goed voorstellen, in Friesland, pak de marden, de graaiden, de wouden, de stellingwerven en het beeld bijvoorbeeld. Dan hanteer je ook cultuurhistorische criteria en dan krijg je een heel ander soort herindeling dan wanneer je bestaande gemeente aan elkaar plakt. Maar ken het van onderop of moet je dan ook een soort sturing hebben van bovenaf? Ja, want ik denk daar wel een goed verhaal bij horen. Als je zegt, wij worden grotere gemeenten en we plakken bestaande gemeenten aan elkaar. Ja, dat vind ik een zwak verhaal. Sjoukje Akkerman, de vorige burgemeester van Smellingeloon, Bert Middel, partijgenoot van jou, hier een revolutionair idee. Hij zei een nieuwe herindeling, drachten als haatplak, maar stikken van alle omliggende gemeenten. Wat vind je ervan? Sjoukje Akkerman? Ja, die kent. Je kent, maar het is net gebeurd. Wat vind je ervan? Nee, het is net gebeurd. Smellingelaan is wat dat betreft een van de weinige gemeenten in Friesland die het net een meidje in hand had. Maar herindeling. Jammer of net? Ik denk wel dat het jammer is. En dan hak het met name over het verschijnsel van de gemeenschappelijke regeling. Alles wat je met name op milieugebied, maar naast ik op jeugdzorggebied en ik op orenterrein gebeurt nou in gemeenschappelijk verband met andere gemeenten. Ik neem maar de werkvoorziening, ik neem maar de GGD, veiligheidsregio, politie. En dat vind je ook net ideaal? De hele regio, alles is eigenlijk aan het democratisch eeg ontlutsen. Kende dan het volle better van de Kalk, kende dan het volle better van boven nou krachtig ingrepen worden? Ja, nou nee, dat vind ik dus niet. Ik denk dat wat Jan hier zegt, dat dan misschien een mogelijkheid is, omdat je dan gaat kijken, omdat je dan van de mensen uitgaat en niet van het bestuur. Maar in principe ben ik ervoor, wat er in Hallingen bijvoorbeeld ook gebeurt, dat vind ik prijzenswaardig. Hou maar een raadpleegd referendum. Maar de meeste gemeentes hier en de meeste bestuurders zijn er, sorry dat ik het zeg, die zijn gewoon te skieterig om dat te doen. Oké, Akkerman, moet er dan van boven ingrepen worden, want anders gebeurt er niks. Nou, in 2040 is Smellingeloon nog zelf van. Ik zal het voorzichtig zeggen. Het is van onderop kalm. Maar daarvoor weer nog wel een proces dat eigenlijk sommige gemeenten vregen haar provincie griep in. Ja, dat ga je dan. Hessel Bouwman, jou bent deze discussie begonnen. We komen direct weer bij jou, mevrouw Akkerman. Jos zei eigenlijk van, we hebben volle gemeenten. Maar het is ook wel een beetje not in my backyard. Hè? Want het eerste deel wil dus net fuseren. Jim zegt, geerwerking is weg nog. Hij heeft dat net vast te volle. Ja, dat gemeenten is net bij u. Dat is inderdaad denk ik een van de grote problemen. Er zijn schijnbaar nog te volle gemeenteraadsleden die ik wat kleven aan het plus. En ik denk dat je daar gewoon van aanmaten. En als jou zegt van wij zorgen naar het belang van een burger, dan zul je daadwerkelijk verder maken. Mijn buurvrouw zei altijd, er zijn 40 volle gemeenschappelijke regelingen.
We krijgen nu aanstonds de nieuwe decentralisatie uit Den Haag, wat 2015 ingegaan. Ik zeg er nou van komen dat er aanstonds alle weer nieuwe maatschappelijke regelingen komen van bijgelijks de jeugdzorg. En wat hebben wij dan nog te vertellen als rietsleden? Van de Kolk. Over die gemeenschappelijke regelingen, er wordt heel vaak gezegd, die zijn ondemocratisch. Ze zijn natuurlijk niet voor niks in het leven geroepen. En wat we bij deze hele discussie nu vergeten bij dit debat, is dat voornamelijk die herindelingen plaatsvinden omdat het vanuit Den Haag, vanuit het landelijk, bij ons over de schutting wordt gesmeten. En daarom moeten we wat. Dat is punt 1. Punt 2 is bij die gemeenschappelijke regelingen. Dat is onzin dat het ondemocratisch is. Want je neemt gewoon in die gemeenschappelijke regeling op. Er moet gewoon door de raden heen voordat er tot iets besloten wordt. Dan is het toch democratisch? Dus ik snap niet waarom dat ondemocratisch wordt genoemd. In de partijen en in zitten langs dat je weet dat dat net opgeeft. Akkerman. Nou, nergens om, maar wij hebben bij de gemeenschappelijke regeling Caparis hebben wij gezien dat de 8 gemeenten die in die gemeenschappelijke regeling zitten, met elkaar zijn van het moet derde. Dan lees je dat voor aan de rieren, maar je moet het wel een 8 rieren voorlezen. En wat zei het bestuur van de gemeenschappelijke regeling dan? Ja, met 8 verschillende meningen kennen wij niks, dus we nemen zelf het besluit. Maar waarom zit je hem dan net als gemeenteraad, je wethouder in Caparis, joh, doggen wat wij zeggen en oorsturen wij op voort? Ja, hebben we die in. Maar je bent net een wethouder Je krijgt dan inderdaad dat er 8 wethouders zitten. En als er van die 8 wethouders 3 verschillende meningen binnen. Nou, wat voor meerderheid krijg je dan? Dan krijg je in zo'n gemeenschappelijke regeling. Maar er uiteindelijk maar meerderheid voor stemmen. Maar er dan besluiten gedrukt worden. Ja, en dan kan de rest die kan de fluitje en die had helemaal geen invloed. Dan staat het hele panel hier dus dat de regie nodig is. Want zelf komen ze er net uit. En dus een beetje gewoon, maar de mensen importeren wat hun criteria binnen. Dat kan je gewoon aan de burgers voorlezen. Ja, en dan is het logisch dat je daarna als provincie, of misschien wel als ooroerheid, een ontwerp maakt. En dat je ze op groen voor wat de mensen ervan vinden wij dat het er eigenlijk zo uitzien moet. En dan moet je de belangen van individuele wethouders of van gemeenteraadsleden ben je daar aan ondergeschikt. Maar anders kom je er dus echt nooit uit. De politici moet flinker worden, Aad van der Kolk. Ja, dus dat, nou, ik ben het helemaal roerend met Jan eens, want dat bewijst ook wat ik eerder in dit debat zei. Namelijk dat die herindelingen voornamelijk bestuurlijk worden geregeld. En er wordt niet gekeken naar wat vindt de burger er eigenlijk van. Nog heel kort, Sjoukje Akkerman. Douwe-Jan Elzinga, de hoogleraar in Grains, die voorzet een ramp, stiert in de Ljouwte krant van Ouderen Sneun. Als al die decentralisatie komt, al die extra taken. Jo, ben een routinier in Smellingelaan in de Rie. Het hij gelijk? Heel kwart? Nee, hij had geen gelijk. Want? Als je dus een sterk bestuur hebt, en dat wordt van je vregen nou, dan denk ik dat je wel met die decentralisaties, dat je daar wel mee uitkomt. Elzinga zei dat in het noorden, wat hem betreft, alleen de stad Grains groot genoeg is om dit aan te kennen. Bouma, wat denk je ervan? Ja, ik ben het helemaal met Elzinga eens. Dus het sterkste deel met zich allemaal ook viseren? Ja, Leeuwen juist dan morgen. Ja, Waterlander. Nou ja, zo, als je de Elzinga volgt, maar zijn criteria, dan is er een hele interessante optie. En maak je dan een gemeente Friesland, dan kan je je identiteit ook nog een beetje veilig stellen. En dan organiseren we op subregionaal niveau, wordt het een beetje bij elkaar brutsen, raadje. Nog heel kort, Aad van der Kolk. Nou, ik ben het ook met die professor eens. Ze zegt wel vaker verstandige dingen. En ik maak me echt ernstig zorgen over hoe het gaat komen met name de mensen die wat moeilijker hebben in onze provincie. En in onze gemeentes. Wat zeg ik in het hele land. Want dit kon ons op de kop verkeerd gaan. Ik zou het voor Zuidwesten zijn nog iets. Maar kortom, het is voor mij volstrekt duidelijk dat het hele oors moet. En dat we net een beetje rommelen moeten in de marge, want dan komen we echt verder. Dus misschien moeten we wel inzetten op een volle gruttere schaal. En inderdaad uitkomen op die 4 of 5 gemeenten, of zelfs maar 1. De gemeente Friesland in een noordelijk verband. Je weet het maar net. Het ropt misschien wel weer reacties op dat de zaal mij verder kent. Patrick van Haar. Ja, moeten we maar stoppen met die gemeenteraadsverkiezingen. Doen we morgen de laatste keer. En daarna gaan we over naar een grote gemeente Friesland. Net nog in het panel, nu weer in de zaal. Romke Posma.
Nou, ik vind dit werkelijk een lumineus idee. Ik denk dat we naar 4, 6 grote gemeenten moeten. Kunnen alle wethouders, kunnen statenleden vervangen. Alle burgemeesters worden niet in de gedeputeerden. Schoven het hele personeel van de provincie Friesland, sorry trouwens, schoven naar huis. En leven dat mooi uitvoeren door één gemeenschappelijke regeling van al die 6 gemeenten. Ik denk dat we dan echt in ieder geval kostentechnisch heel goed bezig zijn. Maar hoe krijg je dat nog voor elkaar? Dat moet dan wel centraal gestuurd worden dus. Tegen bij de burger. Dat is dan op deel 82 dan vlak voor. Nou, dan wordt Friesland 82 dan, hè? Ik zag nog veel meer vingers. Het ging in één keer heel erg hard. Yes. Mark Douwman van Trios Politica. De panelleden spreken over steeds groter wordende gemeenten. Thorbecke die zei dat de gemeente juist de leer van de democratie is. Gaat de democratie dan niet verloren? Nee, ik geloof er niks van. De democratie die bloot. Als het nou een Lietse gemeente is, een grote gemeente. We hebben dat nou natuurlijk ook al. In stad Amsterdam hebben een Lietse gemeente als verwijderde deel. In beide plakken kunnen de burgers zeggen wat hij van de politiek vindt. En kunnen zijn democratische stem yielden laten. Nou, dat is natuurlijk ook relatief. Ik denk dat we, als je kijkt terug gaat naar het begin, ik denk dat die burger steeds verder van de politiek komt af te staan van de overheid. De overheid gaat steeds meer controleren, ook overigens. Dus het wordt meer en meer een bedreiging. En je ziet dat bij de opkomst, als we nu 40% gaan halen bijvoorbeeld, en daar ben ik bang voor, nou dan stel ik dat de legitimiteit van deze verkiezingen echt in het geding is. Ja, ik ga weer even terug over naar de zaal, want er zaten nog veel meer mensen met de vingers in de lucht en we hebben nog maar 1,5 minuut. Tjeerd Kaperis, gemeente met Namerdiel. Ik denk dat het net altijd een kwestie is van Grutter of Lietser. Ik denk dat we gewoon bestuurders hebben met maar lef. Het was net ook al in het forum benaam. Daarmee kun je al een heel stuk verder weer naar de burgers te komen. En ontbreekt het eraan aan bestuurders met lef? Wij hebben wel meer bestuurders ik nodig, maar lef. Zeker in de bestuurlijke functies. Tegelijk maar wie de burgers ook net uit het erg verliezen. En dat is ook een belangrijk punt. Ik denk als je alleen nog maar naar het grotere verbonden te gaan, dan raad je weer de burgers kwijt. Dus gemeenten van 200.000 burgers, dat zou mij net aanlokken. Dus geen provincie of geen gemeente Friesland voor u. Een laatste reactie vanuit het publiek in de laatste uitzending voor de verkiezingen. Op die laatste kan ik wel een zakelijke reactie geven. Ik zie hier namelijk ook statenleden in de zaal zitten. Nou, we weten hoe bedroevend laag altijd de opkomst is voor de staatsverkiezingen. Dus, maar laten we hopen dat die opkomst morgen heger wordt. Wij hadden er in elk geval bezocht alles om te doen. Want morgen is het Safir, dan zal het heven. Nou, we hadden mijn waar in debat west. We hadden verschillen helder kregen. Hier en daar, maar benam ik nog het belang van de verkiezings onderstreken. Ik zou zeggen, blinder, thuisblijven is geen optie. Nou, dank u wel. Morgen ben wij er zelfs ik weer Nijsaan bij de radio met de laatste berichten uit al die gemeenten. En van 9 uur ik op de televisie. Ik zou zeggen, ik daar erbij wezen. Het wordt spannend en Jim kan er wat ontwaan. Graag ontletter van nou, dank u wel.